Ja. Ik denk dat we collectief de wedstrijd gewonnen hebben. Dijon, ik heb de wedstrijd gezien. Dijon-Nanterre was tegen de ploeg die eerst even moet winnen. Was ik echt onder de indruk van de defense. Ik moet zeggen, we hebben dat 2 dagen toch op gewerkt, aanvallend aan om te zorgen dat ze ons niet trapten waar ze dat wouden doen, die agressiviteit in de looppost. We hadden daarop gewerkt, op het collectief en ook op het bewegen van de bal. We hebben dat dan even niet gedaan, maar iedere keer dat we collectief speelden, hebben we wel die open man gevonden. En dat zie je ook, we hebben 5 spelers in de dubbele cijfers. Dat vind ik een heel belangrijke collectieve aanvallende prestatie. Zeker omdat we als ploeg aanvallend dat gedaan hebben. Maar ik vind ook dat we verdedigend het zeer sterk gedaan hebben. We hebben het natuurlijk moeilijk gemaakt. Oké, zij shotten niet goed, maar soms is dat wel. Misschien dat je het spel probeert te verleggen. Ze hebben niet, ik denk dat we de wedstrijd goed voorbereid hadden. Ze hebben eigenlijk niet daar altijd kunnen scoren waar ze willen scoren. Ze hebben het spel willen verleggen naar andere opties. En dan krijg je zo'n situatie. Wij nemen 40 rebounds, zij 29, ze nemen te veel aanvallend, maar het is en het blijft een fysisch zeer sterke ploeg natuurlijk. Maar als je zo'n ploeg onder de 60 punten kunt houden en je kunt jezelf 81 maken, dan denk ik dat we van een collectieve ploegprestatie kunnen spreken. Met heel veel intensiteit, denk ik, van iedereen die op het veld stond, de wil om te winnen was er zeker. Zelfs met Jean-Marc Moema aanvallend enkele heel mooie dingen laten doen. Wel, ik vind Jean-Marc is sterk aan de wedstrijd begonnen, maar ik vind hem over de hele wedstrijd volwassen spelen, vind ik. En hij heeft initiatief genomen, zeker en vast. En bepaalde drives gedaan, een paar curls gedaan. Hij zit ook aan 7 rebounds en 10 punten. Dus als hij dat iedere keer aan ons kan geven als small forward, dan is dat goed. De gasten met die capaciteit hebben toch regelmatig iets snijden. Die is toch onstoppable man voor man. Ja. Kom maar, dat vind ik echt. Coach, eigenlijk 2 keer gewonnen tegen Dijon. Hoe is dat voor u? Voor een leuk uurtje denk ik. Daarachter was die coach al vrij op het einde en daarna doet hij nog eens een plekje over en dat toch nog binnen beetje geven. Ja, zeker en vast. Dat is die, misschien een beetje die Franse arrogantie die veel van die coaches hebben. De tijd in break. Bonchot en zo, al die mannen die hebben dat ook. Ik weet niet waarom. Ik weet nog waar wij Vlamingen krijgen, in het Nederlands spreken zou kunnen. Maar die hebben dat. Dat is ook, je raakt daar ook bijna niet als coach binnen. In Frankrijk om uit te kunnen coachen. Zij beschermen hun eigen daar geweldig. En het zijn de beste van de wereld. Gisteren was het schande, vond ik. Ja. Maar ik ga met een goed gevoel naar huis en ik denk. Dank u. Merci coach. Ja. Het is in deze situatie, je zit altijd maar te denken om een rotatie in te brengen, maar voor Frank tegen deze ploeg met deze druk is dat toch heel moeilijk om dat te gaan doen. Op het moment dat het zal nodig zijn, zal het nodig zijn, maar Frank zit conditioneel goed in elkaar. Alhoewel dat ik vind, ik heb hem ook even naar mij geroepen, ik heb hem wat gepusht, dat hem 3-4 minuten moeilijk had. Ja.
heb ik gedacht van, ja, ga ik hem eraf halen of ga ik hem laten staan? Ik heb hem bij mij geroepen. Die Frank is nog 4 minuten, kom aan, met op de tanden en heeft het dan ook gedaan. De Zeeuw blijft een dubbele rol vandaag. We gaan elke week beter, bij wijze van spreken. Maar ik vind de Zeeuw, ik denk dat hij even moeilijk heeft gehad en dan spreken we over een stukje mentale conditie. Maar die heeft zo'n karakter dat hij hem daar overzet. En ook, nou ja, dat is niet iemand, als je naar de training komt, is de Zeeuw mee bij de eerste en zal altijd nog wel wat blijven shotten dan naar zijn, dus die is zeer gedreven. En ja, je kunt alleen maar zeggen, als je tegen een ploeg zoals Dijon rebounding en zo'n prestatie neerzet en verdedigend dan ook tegen mannen zoals Harry en zo, dat is niet meer verwacht, dat zijn jongens van 18 punten gemiddeld, 17,5 in Frankrijk. Dat zijn topspelers. Als je die dan ook nog eens beperkt in rebound, ja, dan ben je goed bezig. Ja, dat was een match. Ik was heel bepaald op mezelf vandaag. Ik heb 2 dagen in Nederland gedaan om shotten geweest. Klopt. Dat zie je ook, dat is ook de juiste mentaliteit. Hè. Je kunt niet altijd op het hoogste niveau spelen, denk ik. Je wil altijd wel eens een diepje hebben. Maar als je dan zelf van bewust bent. Ik heb hier nog geen enkele speler, en dat wil ik nog even zeggen, nog geen enkele speler geweten in deze ploeg die een excuus zocht. En dat is niet overal zo. Want de coach speelt er niet uit, of je krijgt de ballen te laat, of die heeft het niet gezien, of dat niet is. Nee, en dat vind ik een heel belangrijk stuk bij ons. Dat we een ploeg zijn die voor elkaar werkt en vecht. Zijn er nog vragen?